We praten in deze aflevering met een zoon van Suriname. Ik ben ook een zoon van Suriname. U misschien een zoon of ook een dochter. Maar wat hem zo bijzonder maakt is dat deze goede man een aantal dingen voor Suriname heeft gedaan. Binnen en buiten Suriname. Als het gaat om entertainment. Niemand minder dan de enige echte Humphrey van Hetten. Hij is maar vrij. En omdat hij maar vrij, abba vrijheid, kies avocassie, voor jere van eigen man en sa amang abi futaki in verband met een aanhouding 14 deel langer. Soso. Blijf kijken. Vandaag in deze editie Humphrey van Hetten. In Sranan een heel groot tapu. En arki eluku. Mi wan baru wa odi. En ushi. Mide. Ja. In alibi altijd teside. Zolang je blok in verwacht dat tesi omit je. Jong zorgen dat hij is voetstappen in luku boom van je waka. Ja. Suma sapmi en walo suma sapmi boom, walo suma de cross beef me. Sap dat hij aboy disi, aman disi, nooit net deel naar drugs. Nooit, omdat hij drugs na wan bigi vijanti gimi. Drugs is vernietigd. Ja? Is vernietigd. En ja, soms mij denk aan money. Toch? Ze drugs zijn chako. Maar dat de Neluka bakapisi a vernietiging. En dit is na zoveel keer in mijn Libi. Zijn ja, sma of systemen. Probeer je voetjamiko in verband met drugs. Maar na elen bonyo de zoeken ook bravo in oefening. Wat bedoel je? Is dat dadelijk, want mijn jongen dus en de jongen moest man begrijpen. Zij taki. Nooit you no kan de in een associatie naar drugs. Ja. En zij de met je onderstrepen is dat hij. Omdat hij een de man, althans, justitie houdt me aan voor onderzoek was zaak. En dat mag. Ja, dat mag. Dat is toch geen probleem. Toch? En de man tijdens de man ook bijzien schrijft naar een onderzoek. En dan ben ik wat op social media. Dat aangehouden in verband met drugs, dit, dat, 4 en 5. En dan, ja. Hoe geboemen vangen veel wint, is waar. Maar berichten moeten correct zijn. Toch? En journalisten moeten correct blijven. Toch? Want je vernietigt, onterecht, je vernietigt Walibisma. Je vernietigt asma her familie. Je tik mee. Alle organisaties asma deini, je tik mee in een vernietiging. En dan boem, ik denk dat dat kan doen. Ja? Dus daarom ik me benadrukken. You na een man sang abi you igi tori in you igi anu. Ja, tuurlijk. Adenai mo fonu futaki. Sang kom sa precies tap abo westerde. Dus abo westerde futak kort. Mi verleen mi medewerking. Mi bu ati tro mi pisati. Mi verleen mi medewerking na wasma. Toch? Fu asma gomina ngami na desbetreffende postbedrijf. Asma bengotek wandosu. En dan verder mino sabi, efasma be sabi, efasma no sabi, toch? Dat hij dat drugs ben die na dosu. Voor één. Sakisik mopo na tracé. Juist. Ja, en dat is maar kies van dosu toch? Toch? En omdat hij mina asma be taki, toch? Drapen na postbedrijf, be communiceer, be de samen. En be de tap videobeelden. Dus dat is wat Chamiko onderzoek leidt toe voor Chamiko in verband met Asandati. Dus de man tang voor onderzoek Alasan Finfini. En na dat de onderzoek, denk ik dat hij in mij nog de schuld. Dus omdat je een desbetreffende persoon bij die in contact in
omgeving voor een postbedrijf, Ja. dan jullie worden meegenomen in een Ja, onderzoek. ja. En in bereken de autorische justitie onderzoek alles van fin. En vooral naar mij toe, omdat hij, ja, een publiek figuur. Chief, hoe kondre? Team Kondre en met die voervoorlichting in een Kondre die zie. Dus de mij go van uit dat jong. Je zou het beter moeten weten. Mino kan meka fout dat hij. Dus maar bij onderzoek werkelijk, daadwerkelijk en met breedte dat de onderzoek. If me meka fout of niet. Ja, en dan bleek na 14 dagen, toch, dat ik niet schuldig. Men heeft althans niets gevonden om mijn aanhouding verder te verlengen. 14 dagen uit uw leven, maar de 14 editie, het is zo many toko kon, om mijn chaka kon. A 14 editie kost je. A kost mijn familie, toch? A kost de chief me, de grand chief me, a kost ding. En a kost de organisatie, samide aan verbonden. A kost mati voor mij, en a kompe voor mij, a kost ding. Daarom ik voor a presidia, me de dankbaar. Dat ondanks alles aan de dat ondersteunen, omdat de sabi, toch? If me de in staat voor de zo een bepaalde sani of niet, toch? En de zie dat me no make de festival. Nou, en ik zeg, me etaki no mo, dat hij nou een les niet leer bakken, zolang hij daar grond tapu, je leren. En misa de moro voorzichtig nu in alibi. Toch? En met bar trouwang, de voorzichtig toe. Toch? Omdat hij soms aan je zoekt probleem. Een probleem is met jou. Toch? Dus daar ai. Toch? Alibi moeilijk. Toch? En dus mensen, wala mala, samkari, sorry. Ja, en met een grand tani, toch? Dat u tang ondersteunen. Wel, de wang zijn bij de negatief bezig. Tani de toe, snap je toch? Tani bida bidi patuf bord de toe, toch? Maar de leer toe dat de leren was sani, de lees was sani, de si was sani, de nog jumpo tapen direct, toch? Omdat de kis chobino zo. Patoluku tef kranti schreef wansani de goter van dat kan de atru want social media taki, maar aussi kranti schreef je ook toe dat die dan te een pisi problemen dan asago no man play of fin play dus money probleem de en dus ages abe conta voor een soort moment leki go sukupaki. Wel, en dan nam ik contact disi. Ik is een bon pensioen. Mi malibis mi pensioen. Mijn yang, mijn dringi, mi grand team, mijn yang dringi voor mi pensioen. Mi zorgen veel. Mi heb 41 dienstjaren achter de rug. Ja? 41 dienstjaren. 41 jaar lang mi dien akondre disi. Toch? Dan heb pijn en smart, zweet en bloed. Toch? En mi profiteer van. Toch? Dus, ja. Alas mawani alibi de citra fasigen. Ja, maar if you alibi boven je verbogen dat je dat niet. Maar a pensioen zijn ik zie, is redelijk goed. Dus kan de dagblad abwaro ko Jimmy toe. Doch. Voor althans kan de met dat dagblad denk dat hij een krant over een artikel voor dagblad je hebben. Toch? En dan tadi dawa wan cing job jim tu abung wan mi dete omis dawa so ik begrijp toch dus ja en na mi vriendin drapere eerlijk dames aan dagblad na mi vriendin na mi mati altijd ik bel me op today dat jongen Humphrey wat zijn de laatste ontwikkelingen dus weet ik dus ik vriend niet begrijp
de wan score, alles maar wan score. Toch? Maar dat score dan een traman voor poto een traman voor schut. Ja. Na Libië, hè. Dus een alasan me liep dat dus, maar gewoon want nou tegen mi brengt dat ik ook die zonde naar mij. Mi lust sinds vrijdag. Toch? Maar dat komt er nog jaren, hè. In nog jaren next dat mi lust. Dus alle social media tapi. Toch? Nooit jaren was dat niet. Dat is de zonde. Toch? Daarom heb ik breed. Ik kom hier zoeken naar social media op. Next. Mi lep alasan zo. Toch? Omdat die mi nou een dinai gado. Toch? En mijn brief mi nou een verloven. Toch? En mijn brief dat alasan safe sa. Toch? Dat gado anu ding. En gado in leeg. Famko. Dat is een niet hebben gemakkelijker over, maar ja, ik moet doorleven. Alibi go door. Want still going strong, hè? Uno stop me. Wacht. Wan pisi yutaki we gonak bakbaar, hè? Want misitaki vergaderingen hoor asago u low, u komoro low sabe ko verstaan. Oké, maar wan pisi de pe you ervaring ook toe la a laster sang nanga a smet nanga de vlakka sang ikan kisi vanuit social media. Sang na you reactie bakat today sang i vrij en you schreef kostak ala de sang dat bede zomaar pu pesku. Ja, en dat de corrigeer. Toch? De corrigeer vind ik wel lastig. Maar goed, toch? Men wil scoren. Den scorebaar, toch? Den scorebaar, dus men wil meestal niet met hun billen bloed komen. Toch? Maar ja, als dat niet zo duur, want tijdje eten. Maar ik denk dat die systeem leerde in bepaalde smaak. Want aan alle social media, toch ja, basani, na bepaalde smaak in een systeem. Toch, ik gedraag dit zo. Dem go de schrijf na, if abu ki ding, if abe de ding, dat was maar bij douane ding, of abe de pa, of de ma, of de omu, dat was maar bij doe asandi sanga ding. If de boven en boom. Maar if de fen en boom, dan ben ik denk go door. Itak if abe de den permission aan dokter fi. Nekwa afkati as a irgert op social media, so mata ko een fout fi na direct, ita faya ko. Ja. Nee, dokter, nee, ching, is dat bedoeld. Ik kan begrijpen, emoties en play drap. En maar itafaya hebi, graciela, hè? Ja, ik ben er. Althans, ik ben die naar gelegenheid. Voete, want ik sta daarmee, dat kan ik niet meisje, naar mijn oudste dochter. Daarmee kan ik dat boy. Graciela, rustig, laat die mensen, man. Ja, je vader is een publiek figuur, dus. Ze gaan blij zijn, een paar gaan blij zijn, want de plaats is dobro. We boroko mi de noas, maar boroko mi moro. Sa boroko in de boroko moro. Mi Humphrey van Hetten boroko mi de no probeer boroko mi moro, hè? Want sa boroko in ma boroko moro. Mi denk ik al luku go in a camera te yeta kapis disi. Ja, boroko de no touch me, no probeer boroko mi. Na ik teolasi. Want sa boroko ba in ma boroko moro. Fa je bedoeli boroko ba? Mi boroko de. Mi hier no bas. Mi de een aantal jaren tapakono tapu disi. Mi abwa tu wapen feiten. Dat inoma pour moro. Mi sei doen. Toch? Maar ik want kafuru. Kan kot me de puru, maar korum in de pour tap me de. Toch? Ik sap dat. Wogona akba apisipe betaki suku bonyo ini elen brafu no of elen bonyo ini okro brafu. Sei be bodul na apis dati. Dukono. In ona de sma is suku sani san nooit dofeni. Dat be bodulang. Omdat hij elen bonyo ino fen in okro brafu. Omdat elene goinwa okro brafu en horen thuis dragen. Je begrijpt toch? Zo simpel is het. Zo eenvoudig uitgelegd. Na zout met die zoeken. Ja, zo met die zoeken ook bravo. Asago,
Kisi klap. Ja. Oh, je want te komen aan je bigi moro de no. Je want te bigi moro de. Asa komt hier okasi. Asago. Bigi moro den. Oké. Asago kies een klap. Maar mi, like van tegen de smakbaar, misschien vergader. Wat gaat Asago nu doen? Ik denk, we hebben genoeg energie nu op Ogodoro. Nee, en eigenlijk ben ik bezig met Asani Serema San 14 die abra. En ik ben in contact met de minister voor Volksgezondheid. Maar heel tijdje waren. We hebben lukufa, we kan bij de start. De ontspanning en San Design theater, ja, podiumkunsten. Dus we lukken nu, we gaan door lukufa en we charen wakadoro. Eigenlijk we verlang kom nog tak next, we mag tak next. En des mooie heel gauw, we gaan toe vergaderen ja, voor een voorzitter, dat is lang en een lekker regisseur. Sang op sa, precies de komende tijden. Je zegt dat allemaal dit hè, allemaal dit vol ornaat dit. En gelukkig. We kiezen ook als je voor train, soms kunnen we komen bij elkaar. En altijd is het zo leuk gedaan dat we vandaag naar Para gaan, naar Maxje. Maar de volgende keer zijn we bij onze voorzitter daar, op Wanica. De andere keer zijn ze bij mij, de andere keer zijn we op La Tour. Dus zo wisselen altijd dat hij met die Ibrilici naar een trapresi. Guamagali, naar Meurweg dragen, dus zo. Ja. Afsluitend, voor si kisa okasi fubar kondre wan tapu, wan sweet odi ete. Faf de maina a seku. Jere no mo tegi wan sani. Sami mek de meedra pano boom. Lanti, overheid moest luku de skoute moro, de skoute roko trangara. Mesueregi, de skoute shogayon. Fu betuig a criminaliteit nangan. Maar de tra san safe zijn. Maar boy scooter offer to si boy mino sabi if mibo man. Toch mino sa fade man edu nanga den gezin. En tem tax scooter. Dan mi abe over vanaf hier contact bro. Vanaf van man nanga ster balk. Bote nanga aspirant agent. Ik heb ze meegemaakt. Zo werken heel hard. Dat met dat jongen naar Mikado jongen. De man is trouw me bij actie. Maar ja vrouw. 5 vrouwen doen. 5 gezinnen doen. Toch? Dag en nacht werken. En improviseren. Toch? Men moet veel improviseren. Make de man, give de man de tools. Alle de tools zijn de man af van hoe. Dat is dat er ook op moro makkelijk. En je ligt daar ook die de mooi toe. Maar ja man. Maar van de boy naar bakkie serefi. De boy naar bakkie. Doe ook niet. En in een hotel je hebt een 5-sterren hotel. Toch? Scoutu en met moeite. Toch? Alleen denk ik met moeite dat de man een beetje aangenaam. Maar voeren de man om aan. Toch? De man om aan, voeren. Je moet zorgen. Toch? Dat in een schuldig veel la belanden drapen. Want het is niet mooi. Het is niet mooi, het is niet leuk daar. Toch? Dus zorgen dat if once man naki een klap, draad is in elkaar naki een klap. Dat je doet aangifte. Daarom met justitie de. Nog gebruik je eigen recht. Toch? Dan zul je belanden drapen. No take son of you. No take son of you. Actie. If you want to say. Dan zul je belanden drapen. Ja? Koni. Charu seref boom, ja, Sranan. En Sranan, wo jeref mi, wo jeref asago. Vanaf 2 april de zondag, je kiest ook ook toe voor bar hier kunnen tapu, wan sweet odi. En natuurlijk voor, je mag me kipje reclame tak saong. If oting a eerstvolgende première go of sang. Nee, is heel gewoon. A datum dik ba mamino aan tak net. Okay. Vandaag, zondag, 3 april. 3 april, ja. 3 april, ja. Werkelijk. Ja. Dus niet er me volgen hè. Je kiest ook kasi voor bar kunnen tapu wan sweet odi. Grond tapu. En utan volg asago, toch? Utan volg asago wij. We gaan onze werk blijven doen. We weten hoe geboemen van veel wind. Ja?
we proberen zoveel mogelijk voor Charusref boom in de bijna maatschappij. Ja? Maar if ons ref zie, dat was aan even schief. Baru tu voor dat maar recht te maken. Ja? Je bent takken ba, je bent takken baka. Asago, ala fasi, bigi moro ding. Het mediaplatform voor iedereen.